Het regionaal archief Nijmegen gaat ongeopende testamenten openmaken. Het zijn de laatste 30 gesloten testamenten in het archief. De stukken worden ontsloten zodat ze beschikbaar zijn voor onderzoek. De stukken komen uit de 17e eeuw en zijn bruikbaar voor historici. Nou, dit zijn stukken die zijn 300 tot 400 jaar oud. En die hebben eigenlijk al die tijd in ons archief gestaan. En niemand weet eigenlijk wat erin staat. En dat maakt het natuurlijk bijzonder dat je nu iets aan aan de mensen blootstelt of het zichtbaar maakt, zeg maar, wat zoveel jaar lang verborgen is geweest. Dat maakt het bijzonder. In totaal zijn er in dit archief 322 testamenten en daarvan waren er dus 30 nog steeds besloten. Ik denk dat we er nu een stuk of 80 gehad hebben die echt helemaal klaar zijn, dus ook gedigitaliseerd zijn, die je straks kunt raadplegen. En we hebben vandaag nu, ik geloof, 5 testamenten geopend en de rest van de 30 gaan we vandaag ook nog openen. En hier hebben ze dus een stukje waarin staat wat er gebeurt als ze allebei overleden zijn. Ja, we willen eigenlijk zoveel mogelijk van het stuk intact laten altijd. Hè? Dus we willen zo weinig mogelijk beschadigen, maar we willen wel wat erin staat in zo'n testament kunnen lezen. We willen het ook kunnen fotograferen, zodat we het straks op de website kunnen zetten.